Welkom en leuk dat je kijkt naar Sportronde op RTV Rondeveen. En in deze aflevering hebben we twee interessante gasten aan tafel. Maar voordat we daaraan toekomen gaan we eerst naar het korte sportnieuws. En dat doen we in de warming-up. De bowlingcompetitie 2013-2014 van de Senioren League van Stichting Spel en Sport de Rondevenen zit erop. Er werd gestreden om de Rondevenen Fonds Wisselbokaal, de Jan van der Berg Wisselbokaal en de categorieprijzen voor mannen en vrouwen. Onder andere Ria Holler en Johan Kuiper vielen in de prijzen. Het middagprogramma van Fix on Wheels stond in het teken van de jeugd. Zo'n 40 jeugdige skaters, van beginners tot gevorderden, waren 2 weken terug naar Baanbrugge gekomen om kennis te maken met de skatesport of om nog eens wat extra's te leren. Ronald de Beer van Fix Parket keek terug op een geslaagd jeugdspectakel als onderdeel van Fix on Wheels. Op zaterdag 14 juni vindt de eerste Rabo fietstocht plaats. Met dit initiatief kunnen verenigingen, stichtingen en scholen hun kas spekken. Bij elk startpunt kan iedereen zich individueel melden. Aan het eind van de rit levert iedereen zijn stempelkaart in. De Rabobank stort vervolgens een vast bedrag per deelnemer op de bankrekening van de vereniging tot maximaal €750. Er staan al 150 deelnemende verenigingen op de lijst. Dan onze gast in de studio, Paul Lamers. Welkom. Je bent voorzitter van Zwem- en Waterpolovereniging De Amstel. En ja. Jullie organiseren het NK Waterpolo B-jeugd, hè? Ja. Hebben we inmiddels de voorrondes afgelopen weekend gehad. Perfect verlopen, kan niet anders zeggen. Onze polencommissie heeft dat perfect georganiseerd. En aankomend weekend hebben we de kruisfinales op zaterdag en op zondag de finale wedstrijden. Maar ik kan me voorstellen dat het best wel een happening is. Hoe hebben jullie het dan voor elkaar gekregen dat jullie het juist hier in Meidrecht gaan organiseren? Is inderdaad een happening in de zin dat wij het A nog nooit gedaan hadden. Op dat niveau een toernooi organiseren. Het was vanuit KNSB de vraag of dat er inderdaad verenigingen waren die dat wilden organiseren. En inmiddels zitten wij hier een jaar of 4 in het zwembad. En dan hadden ze iets, ondertussen rijlt de zeil het allemaal leuk bij ons. En is iets van, eens een keer iets op dat niveau aanpakken. En de Polencommissie was meteen enthousiast. Dus was iets van, dan gaan we daarvoor. En ze hebben het, wat ik zeg, tot nu toe eigenlijk perfect georganiseerd. En het is het NK dus, B-jeugd. Ja. Ik kan me voorstellen dat er best een aardig aantal teams dan erop afkomen. Komen ze dan ook helemaal vanuit het Verre Oosten? Of ja, we zijn afgelopen weekend zijn we begonnen met 6 teams. Die speelden in 2 poeltjes van 3. Mm-hmm. En allebei dus, met z'n 3 dan allemaal even een keer tegen elkaar. Daaruit komen er 2, de nummers 1 en 2 van elk poeltje, die gaan nu in de kruisfinales tegen elkaar. En dan speelt 1 tegen 2 en van de andere 1 tegen 2. En die worden dan uiteindelijk finalisten. En natuurlijk op die manier het waterpolo weer een beetje onder de aandacht te brengen. Ja. Ook voor deze regio en natuurlijk voor je eigen vereniging, neem ik aan. Ja, zeker. Dat geeft natuurlijk een beetje moeilijk te schalen wat je daar dan inderdaad aan reclame mee maakt. Maar het is inderdaad een stukje promotie van de sport, ja. En, ik ben zelf natuurlijk een polo'er, dus in die zin ben ik wat gekleurd. Ja. Maar het is, het is gewoon een hele mooie sport. En ik denk dat, net zoals het boksen, het zijn sporten die voor de buitenstaander een beetje een slecht imago hebben. Hè, van ballen knijpen en rare dingen onder water en zo. En ja, je blijft vechten tegen slechte gedachten. Ik bedoel, je hebt er inderdaad altijd wel mislukkelingen bij zitten die natuurlijk rare fratsen uitvreten, maar die heb je in elke sport. Ja. En, die horen er eigenlijk niet in thuis. Maar wat dat betreft is waterpolo zeker niet wat er over gedacht wordt. Het is echt in die zin een vrij faire en... Het is gewoon stevig. Nou, het is wel stevig. Ja, het is een stevig sport, maar dat hoort er gewoon een beetje bij. Maar dat is rugby ook. Het is voetbal ook. Het voordeel van waterpolo is dat je natuurlijk in het water bent. En alles wat daarin gebeurt, wordt voor een heel groot gedeelte geremd door het water. Dus voor de gewichten en zo. Als iemand een trap zou willen uitdelen, dan komt hij maar half aan. Ja. Dat is niet wat je dan even bij karate of bij voetbal zou hebben, dan kom je echt de volle impact van een schop tegen. Maar dat is bij waterpolo al eigenlijk helemaal niet het geval. Hoe gaat het überhaupt met het waterpolo? Natuurlijk, de dames die deden het goed op de Olympische Spelen. Ja. Het is inmiddels al wat jaar geleden. Maar heb je daardoor wel een
een groei gezien? Sinds die tijd is het daardoor, dat zie je wel vaak natuurlijk, als het op topniveau goed gespeeld wordt, dat het dan in de lokale verenigingen, dat het dan... Ja, heeft natuurlijk inderdaad het Olympische gebeuren bij de dames, heeft natuurlijk inderdaad een extra boost voor de sport gegeven, zeker voor de dames. Heren komen daar dan inderdaad een heel klein beetje bij. Het jammer is dat wij als Nederland hebben, meen ik, de grootste competitie van de wereld. Alleen op het topniveau komen we toch net iedere keer nog niet mee. En we hebben vroeger natuurlijk wel op topniveau meegedaan, maar dat is op een gegeven moment een beetje weggezakt. En spelen we nu zeg maar op B-niveau mee. En in die zin heeft dat inderdaad niet de impuls gekregen die je dan zou willen. Maar aan de andere kant, het blijft gewoon een sport waar mensen... het zal nooit een sport worden zoals voetbal. Hè? Ik bedoel, voetbal is eigenlijk in die zin heel simpel. Iedereen kan zien wat er gebeurt. En ja. Bij waterpolo gebeurt er natuurlijk veel onder water. Dus je moet ook een heel klein beetje idee hebben wat er speelt. En dan kan je het ook inderdaad leuk vinden. Hè? Omdat je dan weet wat er een klein beetje gebeurt. Maar als je daar als leek zit, dan is het inderdaad wat moeilijk inschatten van... En dat zou in die zin, zeker op EK, WK, Olympische Spelen niveau, met een goede presentator, die dus inderdaad ook een beetje kan aangeven van wat er eigenlijk gebeurt in het water. De helft zie je, de helft voor de leek wat aantrekkelijker kunnen maken. Hè? Ja. En nogmaals, op dat soort niveau heb je dan ook vaak beelden van onderwater, dus dan heb je ook wat leukere beelden en zie je ook wat er gebeurt. En ja. Dat is wel moeilijk als je als leek bij ons bijvoorbeeld, wat gebeurt er allemaal, wat wordt er voor gefloten en dus... Maar ja, voor ons is dat gemeengoed, hè? Ja, ja, ja. En als we teruggaan naar dat lokale bij jullie, er is natuurlijk in het verleden wel wat op gebakkelei geweest. Dus zwembaden, misschien, dat krijg je heus wel wat van mee, sluiten, ja, nee. En het is gewoon gedoe binnen alle zwembaden, binnen de gemeente. Heeft dat jullie vereniging nog beïnvloed? Nou, eigenlijk alleen maar in positieve zin. Wij zijn, van oorsprong zijn we een uithoorse vereniging. Ja, inmiddels ruim 30 jaar geleden, 35 jaar geleden, zijn we naar Vinkeveen gegaan, omdat we in Uithoorn geen binnenbad hadden. Zijn we in Uithoorn in Vinkeveen verzeild geraakt. En daar hebben we al die jaren hebben we gespeeld. Alleen het bad was dan met compensatie, het was niet officiële mate. Mm-hmm. En toen de tijd dat de gedachte was dat Vinkeveen zou gaan sluiten, kwam natuurlijk ook de gedachte dat er uiteindelijk hier wel een nieuw bad zou komen. En daar hebben we volop ingestoken bij de vereniging als bestuur, om dan inderdaad hier ook echt ons thuisbad te krijgen. En we zijn... gelukkig in die zin door de gemeente ook meteen van begin af aan erbij getrokken voor plan van eisen, plan van aanpak en alles. En daar hebben we inmiddels een schitterend bad in overgehouden. Dus een prachtige locatie, een vereniging die lekker actief bezig is. Ja, aankomend weekend dus de finales. Kruisfinales en zondag de finales. Ja. En daar kun je dus nu nog aanwezig bij zijn, hè? Ja, daar kun je gewoon zaterdag, zondag kun je gewoon zo naar het zwembad komen en kun je entree. De hoop is dat inderdaad we de boel op een gegeven moment natuurlijk moeten sluiten, want aankomend weekend verwachten we dan wel de grote drukte van natuurlijk echt de finale wedstrijden. Dus, ruimte zullen we waarschijnlijk nog wel kunnen creëren ergens rond het bad. Mooi. Heel veel plezier. Heel veel succes ook aankomend weekend. En houd het in de gaten. Hartstikke mooi. Bedankt. Dan over naar onze volgende gast in de studio. Steve Suppan, welkom. Ik had je al even gesproken bij de sportverkiezingen. Ja, natuurlijk, waar je genomineerd was voor Sportman van het Jaar. Tweevoudig bokskampioen, Nederlands bokskampioen. Ja. En je bent bezig met een boksgala te organiseren. Klopt. Dat is aankomend weekend in de Boei. Ja, aanstaande zaterdag, 31 mei, is het in de Boei. Dan organiseer ik voor het allereerst in de Ronde Venen een officieel boksgala, echt met officiële partijen. We hebben er nu 14 partijen hebben we erop staan, waaronder 4 kampioenen van Nederland, dus dat is wel echt, is echt top. En we zijn bezig met George Colin. Dat is een XK1 kickboxer die zijn eerste bokspartij wil gaan vechten. Okay. Dus dat is ook echt, we zijn met grote leuke dingen bezig. En opa Piet van Holland's Got Talent, die komt zingen. Okay. En Joyce Aarsman vanuit Meidrecht, die komt ook zingen. Er is een DJ en we gaan het groot aanpakken. Het is voor het allereerst, dus we willen meteen Vinkeveen en omstreken laten zien wat het boksen nou echt inhoudt. Ja, want daar gaat het voor jou om. Ja. Je wil vooral laten zien hoe mooi de boksport ook is. En dat het mensen samenbrengt. Klopt. Het is vaak dat het kickboksen en het boksen een beetje wordt onderdrukt.
En nou ja, het zijn allemaal topatleten. En het is jammer dat het boksen vaak... Ja, als er iets in de krant staat over kickboksen... gaan mensen denken dat het ook met boksen zo is. En dat vind ik zo jammer. Want ik zelf doe dan echt boksen. Mm-hmm. En ja, dan wil ik gewoon laten zien aan de mensen in de Ronde Venen... en gewoon wat ik doe en wat het nou echt is. En dat het gewoon gezellig is en voor iedereen... Ja, iedereen is welkom. Ik heb gisteren nog een vrouw die met een gezinnetje wil komen. Die wil komen kijken. Dus ja, dat wil ik gewoon hebben. Dat echt iedereen... Van jong tot oud, ze zijn allemaal welkom. Precies. Het is geen leeftijdsrestrictie of dat soort dingen meer. Oké. Het is van iedereen kan komen. En je zegt het al, grote namen die er komen. Ja. Hoe is dat gegaan in de voorbereidingen? Ja, ik ben nog steeds... ik ben net klaar en ik ben echt... ik ga zo weer beginnen. En het is één grote... als ik heel eerlijk ben, had ik het een beetje onderschat. Ja. Het is wel echt heel veel geregeld, want je bent natuurlijk ook alleen met de matchmaking bezig. Maar ik heb toevallig een uurtje geleden een belletje gekregen dat iemand zijn neus heeft gebroken. Dus ja, die kan weer niet boksen. En moet ik weer van alles regelen. En ja, met de boeien zelf en met de gemeente. En ja, van alles ben je natuurlijk mee bezig. Maar ja, tot nu toe loopt alles vlekkeloos. Het gaat echt zoals ik wil dat het gaat. De kaartverkoop loopt heel goed. Dat wou ik net vragen inderdaad, dus dat dan prima. Ja, daar ben ik echt blij mee. En de boxers ben ik nu echt mee bezig om gewoon toppartijen neer te zetten voor de mensen. Hoe was het om hoe heeft de gemeente erop gereageerd? Want ik kan me voorstellen hè, dat ze in eerste instantie denken, boksgala. Ja, ja. Ik kan me best voorstellen dat er in eerste instantie gedacht wordt, nou, even afhouden. Maar hoe is die relatie ontstaan? Precies wat je zegt, snap ik ook. En daarom heb ik al, had ik vanuit mijzelf al de gemeente benaderd van ik wil een boksschalen gaan organiseren en kunnen we een keer rond de tafel van dat ik kan zeggen wat het nou is en waarom ik het wil doen. Zonder dat we mij al hadden benaderd, was ik al eerder. Ja. En toen gingen we praten, toen ging ik het uitleggen wat het nou is en toen had ik eigenlijk meteen die vergunning, moet je natuurlijk aanvragen, had ik die vergunning gekregen. En ze komen zelf nog even kijken en... Dus ja, dat is eigenlijk heel makkelijk gegaan. Vrij makkelijk gegaan, ja. Ja, wel natuurlijk Lulas Brugman, maar het is uiteindelijk makkelijker dan verwacht inderdaad. Want wat ik net al aangaf is dat het vaak onderdrukt wordt. Nou ja, veel mensen hebben, het boksen begint nu omhoog te komen, maar veel mensen hebben er nog niet heel veel verstand van. Nee. Waaronder waar ik mee heb gesproken. En daar heb ik wel uitgelegd wat het echt is en dat het gewoon, weet je, wat ik net al zei, voor iedereen. Toen zeiden ze, nou leuk, komen wij ook kijken en... Ja, zo gaan we gewoon. Dus wat dat betreft, die voorbereiding gaat prima. Kaartverkoop gaat goed. Nee, maar zijn er nog wel kaarten te kopen? Ja, dat wel. Alleen de voorverkoop, dat is dan €15. Ja. En aan de deur is het dan €5 duurder, €20. Dus daarom is nu iedereen nog even voor het laatste weekje even inkopen doen. Maar er zijn nog wel genoeg kaarten om nu te kopen. Alleen ik denk, over een paar dagen gaat het wel langzaam. Leuk. Goed, mooi om te horen. Zeker. Wat ik zo mooi vind aan jou, ik zei het al, ik heb jou gesproken bij de sportverkiezingen. Het mooie verhaal van je bent ooit aan het voetballen en je denkt, ja, ik wil eens een keer wat anders. Ja, ja. En je denkt, nee, ik ga gewoon boksen en alles omgegooid. Ja. En dan eigenlijk vrij snel Nederlands kampioen, jaar tussenuit en weer Nederlands kampioen geweest. Is dat ook iets, die drive die je dan hebt, dat je die ook graag wil overbrengen in zo'n evenement? Ja, het is eigenlijk omdat je toch... Wat je zei, van de ene dag op de andere dag ging ik boksen. Nou, dat heeft me helemaal veranderd, eerlijk gezegd. En het is toch een sport waar je jezelf steeds moet bewijzen en voor nieuwe uitdagingen staat. Nou, en nu heb ik wel wat in het boksen in Nederland, alleen dan nog ben ik lekker bezig. Ja. En ik dacht van, nou, ik ga gewoon in een echt heel veel mensen hebben mij gebeld, want ik moet ook soms in Duitsland boksen. Mm-hmm. En toen vroegen mensen, maar ja, kan ik kijken? Ze zei, ja, ik moet in Duitsland. Ja, dan ga ik niet mee, dat snap ik. Dus en toen was ik dus genomineerd voor Sportman van het Jaar. En toen zijn er ook mensen naar me toegekomen. Ja, wanneer kan ik dan een keer een wedstrijd zien? En hoe gaat dat in zijn werking? En niemand kan dus eigenlijk naar mij kijken. Ja, of je moet ver gaan. Ja. En ik snap dat mensen dat niet altijd willen. Dus ik dacht, nou, weet je wat, ik ga gewoon... Een thuiswedstrijd kijken waar, kijken of... Want ik was ook een lijk, zeg maar, in het organiseren van een boksgala. Ik doe het wel samen met Raymond Joval. Dat is dan een ex-wereldkampioen. Mm-hmm. Die assisteert mij er heel erg bij. Maar ja, ik dacht, ik ga het gewoon proberen. En nu is het zaterdag... boks ik dan in Vinkeveen in de boeien. Waar ik... En je tijdje geleden niet over... Nee, waar ik een kilometertje vandaan woon. Dus en had je tijdje geleden nooit over nagedacht dat je gewoon lekker in je eigen gemeente stiekem wel kan... over gedroomd natuurlijk. Dat ik dacht van, nou, dan komen al die mensen. En, weet je, dat wel natuurlijk. Maar ja, nooit dat ik dacht dat ik het waar zou maken.
Nou, dat gaat allemaal komend weekend dus gebeuren. Maar je bent eigenlijk al veel langer bezig om je ervaring en kennis te delen met je bootcamp. Dat doe je samen met je broertje, toch? Samen met mijn broer. Broer, sorry. Mitchell, dat is mijn broer inderdaad. En daar geven we ook bokstrainingen. Dus op een bootcamp geven we dan bokstrainingen. En bootcamps natuurlijk en personal training. En dan zijn we bezig met een eigen wedstrijdteam. Dus dat is ook echt leuk. Dat is als echt, eigen opleiding? Okay. Inderdaad. Mitchell heeft nu zijn, of nog niet gehaald, maar is bezig met zijn boksenlicentie halen. En die hij gaat ook. Hij gaat voor het allereerst ook de ring in. Want hij zegt zelf, je kan het boksen overbrengen. Maar niet als je zelf nog nooit in de ring hebt gestaan. Nee. En dat vind ik ook, weet je. Je kan... De theorie is leuk, maar je moet wel de feeling hebben gevoeld van wat houdt het in. En je kan niet zomaar zeggen, nou ga lekker de ring in en dat kan je natuurlijk niet. Nee. Dus hij wil zelf ook echt een keer de ring in. Nou, het mooie kan niet dat hij het in VKV meteen doet. En dan gaan we echt een wedstrijdteam, ook het enige wedstrijdteam in de Ronde Venen dan eigenlijk, waar je echt officieel de ring in kan gaan. En dan gaat gaan wij daar ook mee aan de slag. Dus vandaar je kennis en je ervaring delen ook. Merk je ook, omdat het, omdat je zegt, eerste wedstrijdteam binnen deze omgeving, merk je ook dat het bootcamp verhaal, het boksverhaal, dat wat meer begint op te komen? Ja, eigenlijk wel. Ik merk sowieso veel. Het bokshalen gaat heel Vinkveen en Onvenen nu wel door eigenlijk. En dan komen natuurlijk mensen ook, die zijn nieuwsgierig wat het boksen inhoudt. Nou, die komen dan boksen bij ons. Nou, en dan zijn ze in één keer helemaal verkocht en dan zijn ze ook echt van... Ja, ik stiekem, weet je, de eerste training. Oh, ik zou wel weer een keer een wedstrijdje willen doen. Ja. En dan zijn ze toch verkocht door de sport. En dan willen ze meteen een wedstrijd doen. Wat natuurlijk nooit kan in zo'n korte tijd. Maar dan gaan ze ervoor trainen. Ja, dan gaan ze er toch voor trainen. En dan neem ik ze op de pads. En dan gaan we in de ring. En dan, weet je, vinden ze wel echt leuk. Mooi. Ja, dat is toch wel vraag naar. Dat is wel leuk. Nou, en aankomende zaterdag dus het boksgala. Ja. Waar kun je de kaarten kopen nu nog? De kaarten zijn dus verkrijgbaar bij De Boei zelf. Dus in Vinkveen De Boei. Bij mij. ABC Amsterdam. En Slimnes Meidrecht. En Suppen Bootcamp. En waarschijnlijk kun je gewoon op de website kun je kijken natuurlijk van Suppen Bootcamp. Ja, en dan kan je bij, kom je bij mij adres en dan komt het helemaal makkelijk goed. Komt het helemaal goed. Heel veel succes. Ja, dankjewel. En dankjewel voor je komst. Top. Dit was Sportronde voor deze keer. Zou je zelf willen langskomen in deze studio om wat te vertellen over je sportvereniging of over je sportprestaties? Dat kan. Stuur dan een mailtje naar sport@rtvrondevenen.nl. Voor nu bedankt voor het kijken en graag tot over 2 weken. Sportronde wordt mede mogelijk gemaakt door Rabobank, Rijn en Veenstromen.